Chan, you know een oplichter. Yuan Waninyang. 27 auto's. Giwan sma wawang. De alade je tanken drapen naar OW. Je tanken drapen naar kabinet van president. Spang alla de 27 auto's. Dat je meki alla de manfiu, alla de smafiu. En rij gratis. Nanga gratis benzine voor a volk. Dat trasma, you negi niks. Alleen maar you, nanga den friends, nanga familie voor you. Chan, you nou een oplichter. Dat a volk e pina, a volk e dede, a volk e pai, 40 SAD wa liter benzine. Dat you e tanken alla day nanga 27 auto's. Je teke gratis benzine. Dat a volk e dede. Dat you ne firi, a pina sa a volk e firi. Dat voor je gwe na oso, dat je verhoog alla de salarissen, gwe te na 140.000, 150.000, 400.000 per persoon. Dat je libi afvolk in de steek, na alla de prijzenverhogingen. Dat mi bar je dat Chan, a salarisverhoging no boom. De leerkrachten, de verpleegkundigen, de sma epina, dat je raak. Dat je no stort me money. Je no pay me money. Je no make me contract af. Chan, je moet pay me money. Zolang je no pay me money. Alla day me ego tap you. Alla day tot en met 2030. En you no mus go na DNA. Theo go na DNA, you no man taki drape. Want alla sa yo taki, mi o taki tegen. Je moet sabi dati. Dus Chan, you nou een oplichter. Je be pina afvolk. Je doet om mensen niet naar volk. Mi be taki you. En mi be bar you. Mi be sorry dat om men voor den sani no boom. Maar you know een narcist. Ine arkisma. Ine arkinoasma. En de fake adviseurs voor you. Sambe rapporteer a korpschef. Dat a korpschef e rapporteer. RBT. Dat RBT go teke burgers is roto zomaar. Asan dati kabanono. En no want to fake accounts. Etakia ben niet meer aan dat posten, ben niet meer aan dat naar Nederland sturen, ben niet meer aan dat is dat die. If you want to post me naar Nederland, you moet beginnen met soort strafbare feiten mee pleeg. Welke strafbare handelingen heb ik gepleegd? En a wet etaki, te wansma abo een onbepaalde tijd verblijfvergunning. Inoman tekasan dat is zomaar. Asma moest plegen een strafbare feit. En wel een zware. En praat op sociale media zijn geen strafbare feiten. Dit zijn dat die aan strafbare feiten. Wan minister no beëdigd ligt van wan president na wan VP beëdigd. Wansma makosi wan minister. Wansma makosi wan DNA-lid. Val onder vrijheid van meningsuiting. Wan president na wan VP na tratori. En WAP de fake accounts voor wie. Zou je make alleen naar de fake accounts? Dat zijn ook geen bewijzen. Ben ik Miranda, ik heb geen groep. Ik heb geen orga. Mino abi criminele orga. Mino abi criminele organisatie. Ik organiseer niets. Dus de mensen etaki de sandati. Post ben ik Miranda of Oteo Post. Die mi be taki die Chan tegen den trasma etc. Ube pir utifi elafutok. Toen was het wel mooi. Abe boom. Maar no mi etaki tegen Chan. Dat we wraak. Wel umusabi dat zolang Chan no pay mi money. Mi etantaki tapamawan na 18 maanden mi woroko. En Chan no stort nooit mi money. Mungsi no stort a money nooit. En if Mungsi stort a money, dan komen jullie met de bewijzen. If u no man bewijs, if u no abi den bewijs dat u tap u back. U pay mi money. Ciao.